Mijn naam is Godelieve van der Rande. Van jongs af aan heb ik interesse in materialen en uiteenlopende kunsttechnieken. Ook ben ik gefascineerd door hun gebruiksgeschiedenis en de context waarin objecten zijn ontstaan. Toen ik tijdens de bachelor kunstgeschiedenis in aanraking kwam met de opleiding voor restaurator, wist ik het meteen. Dit is wat ik wilde gaan doen, vanwege de combinatie van theorie en praktijk. Na het afronden van de bachelor kunstgeschiedenis ben ik de master conservering en restauratie van cultureel erfgoed gaan volgen, met de specialisatie boek en papier. Na mijn afstuderen ben ik aan de slag gegaan als projectrestaurator bij de Universitaire Bibliotheken Leiden. Vandaag neem ik u mee in het restauratieproject van een bijzonder 11e eeuws Arabisch handschrift over kruidengeneeskunde, De Materia Medica. We zijn hier in het restauratieatelier van de Universitaire Bibliotheken Leiden, waar we in 2022 de restauratie hebben uitgevoerd van de Materia Medica. Het doel van deze restauratie was om de fragiele conditie van het handschrift te stabiliseren, zodat het weer gebruikt kon worden voor tentoonstellingen. Het handschrift is een van de topstukken van onze collectie en betreft een van de oudste geïllustreerde Oosterse handschriften op papier en is daarom ook veel gevraagd voor tentoonstellingen in het binnen- en buitenland. De Materia Medica is geschreven door de Hellenistische geleerde Pedanius Dioscurides in de 1e eeuw voor Christus. Een Arabische vertaling van deze Griekse tekst werd gemaakt in het Huis der Wijsheid, een academisch instituut dat zich met de genereuze ondersteuning van de kaliefen bezighield met de verspreiding en het behoud van het klassieke Griekse en Hellenistische erfgoed in de islam. Het Leidse handschrift werd in het midden van de Ramadan in 1083 gekopieerd in Samarkand, het huidige Oezbekistan. We weten dit precieze moment omdat het opgetekend is aan het einde van het handschrift. Het handschrift beschrijft rond de 600 verschillende soorten planten, 35 dieren en 90 mineralen en is rijkelijk geïllustreerd. De medische tekst was een constante in de Europese cultuur en stond tot in de vroegmoderne tijd op het curriculum van elke universiteit. In de 17e eeuw werd het handschrift in Istanbul verworven door de Nederlandse diplomaat en orientalist Levinius Warner. Na zijn overlijden in 1665 liet hij zijn gehele collectie Oosterse handschriften na aan de Universitaire Bibliotheken Leiden. Het handschrift is door de eeuwen heen zeer veel gebruikt voor onderzoek, onderwijs, presentaties en aangevraagd voor nationale en internationale tentoonstellingen. Dit intensieve gebruik en enkele ongunstige omstandigheden hadden gevolgen voor de fysieke staat van het stuk. Het was dan ook al meerdere malen in het verleden gerepareerd, herbonden en opnieuw genaaid. Maar veel van de historische restauraties waren inmiddels verouderd en zorgden voor nieuwe problemen. In 2021 vonden we dat het handschrift zodanig was beschadigd dat het niet meer veilig, zonder risico op verdere schade en mogelijk zelfs verlies, geraadpleegd kon worden. Ondanks de goede digitale versie die online beschikbaar is, vonden we het vanwege de grote betekenis van het handschrift van belang dat ook het fysieke handschrift weer beschikbaar zou moeten worden gemaakt. Zij het alleen voor tentoonstellingen. Om dit mogelijk te maken was restauratie en onderzoek noodzakelijk. Het handschrift is opgebouwd uit 20 katernen, ieder samengesteld door een 5 of 6-tal dubbel gevouwen bladen van handgeschept Arabisch papier. De bladzijden zijn beschreven met een roetinkt en de illustraties zijn uitgevoerd met waterverf. Het boek is gebonden in een Ottomaanse leren band met een voor die regio kenmerkende envelopvormige flap. Op basis van de stijl kan de huidige band gedateerd worden in de 17e eeuw. Het is dus niet de originele band, maar was al wel aanwezig voordat het handschrift aan het einde van de 17e eeuw in de collectie van de bibliotheek terechtkwam. In het verleden is het handschrift vaak gerepareerd. De oudste papierreparaties zijn uitgevoerd in het Midden-Oosten, lang voordat het handschrift naar Nederland kwam. De reparaties zaten voornamelijk in de middenvouw van de dubbelbladen en aan de randen en hoeken. Reparaties in geïllustreerde gebieden bevatten vaak een retouche, waarbij de reparatie op kleur is gebracht. Ook de 17e-eeuwse leren band vertoonde restauraties van onder andere de scharnieren van de envelopvormige flap.
De laatste ingrepen aan het handschrift zijn gedaan in de 19e eeuw, waarbij het handschrift opnieuw is genaaid volgens een westerse methode met bindingen. Hierbij is ook een dekbladconstructie van westers papier toegevoegd. Deze laatste ingreep kunnen we vrij precies plaatsen in de tweede helft van de 19e eeuw, vanwege stukjes hergebruikt papier die tevoorschijn kwamen bij het weghalen van de westerse schutbladen. De Nederlandse tekst op deze fragmentjes was terug te voeren op een boek gedrukt in 1865. Organische materialen, zoals papier en leer, zijn onderhevig aan natuurlijke veroudering, waardoor ze tot op zekere hoogte verzwakken. Bij de Leidse De Materia Medica was dit versterkt door het intensieve gebruik. Hierdoor waren vele scheurtjes en vouwen ontstaan en had vuil zich gehecht op de plekken waar de bladzijden door de eeuwen heen zijn omgeslagen. Daarnaast heeft het handschrift ernstige waterschade opgelopen. In combinatie met het intensieve gebruik heeft dit geleid tot voos papier. De structuur van het papier is dan zodanig aangetast dat het meer aanvoelt als textiel dan als een papieren bladzijde. Daarnaast heeft de waterschade geresulteerd in grote donkere vlekken, ook wel waterlijnen genoemd, en waren pigmenten gaan verkleven. In afbeeldingen met koperhoudend groen heeft de waterschade gezorgd voor kopercorrosie. Dit proces tast het papier aan en kan uiteindelijk resulteren in breuken en gaten. Juist die beginnende schade vormt een groot risico omdat het snel kan verergeren. Het 19e-eeuwse naaigaren was op verschillende plaatsen gebroken, waardoor katernen gedeeltelijk of geheel losgeraakt waren. Bladen staken hierdoor uit, wat voor meer schade zorgde in de vorm van scheuren en vouwen. De grootste structurele problemen in het tekstblok werden echter veroorzaakt door de opeenstapeling van historische reparaties in de middenvouw. De dikke, stijve reparatielagen veroorzaakten breuken in het originele papier op de rand van de reparatie en resulteerden in scherpe vouwen en scheuren. De opeenstapeling van reparaties, in combinatie met de 19e-eeuwse ingreep, waarbij opnieuw genaaid was op bindingen, resulteerde in een ongelijkmatige spanning in het papier. Hierdoor ontstonden er vervormingen die het openen van het handschrift sterk hinderden. In combinatie met het door kopercorrosie aangetaste papier bracht dit een groot risico met zich mee op nieuwe schade en mogelijk verlies van origineel materiaal. Afgezien van de zwakke fysieke conditie van het handschrift waren er ook twijfels over de volgorde van de pagina's. Tijdens een eerdere conditiebeoordeling van het handschrift was vastgesteld dat er verschillende abrupte overgangen waren tussen bladzijden met opvallende watervlekken en bladzijden zonder. Deze afwijking laat zien dat de katernen op een andere volgorde gebonden waren ten tijde van de waterschade. In een eerdere tekststudie uit de jaren 80 van de vorige eeuw was ook al opgemerkt dat de tekstvolgorde van het handschrift niet klopte. Hoofdstukken zaten door elkaar en er waren plaatsen waar de tekst niet goed doorliep op de volgende pagina. Een behandeling als deze is heel complex, niet zozeer vanwege de restauratietechnieken die gebruikt zijn, maar meer vanwege het grote belang van het handschrift, de gelaagdheid van de historische reparaties en het vraagstuk om al dan niet in te grijpen in de volgorde van het handschrift. En om hier een goede overwogen beslissing in te kunnen maken, is er een nauwe samenwerking geweest tussen de restauratoren, Karin Scheper en ikzelf, en de conservator van de collectie Arnoud Vrolijk. Historische gebruikssporen willen we altijd zo goed mogelijk behouden, omdat ze ons veel vertellen over de geschiedenis en de context van het object. Tegelijkertijd zat in dit geval een deel van die sporen, zoals de oude reparaties die niet meer functioneel waren of zelfs voor nieuwe schade zorgden, het behoud van het handschrift in de weg. Er was tijd voor nodig om goed in kaart te brengen wat het belang van al die eerdere ingrepen was, zodat goed afgewogen kon worden welke historische reparaties behouden moesten worden. Om de spanning in de bladen te verminderen en de middenvouwen opnieuw te stabiliseren, was het noodzakelijk om het handschrift helemaal te demonteren. Alleen op deze manier konden de oude reparaties verwijderd worden en nieuwe, subtielere reparaties worden aangebracht. Het verwijderen van de oude papierreparaties en opnieuw verstevigen van de bladen was een zeer intensieve taak waar enkele maanden voor nodig is geweest. Bij een tijdsintensieve behandeling als deze
En omdat het van tevoren niet mogelijk is naar elke historische reparatie individueel te kijken, was het nodig om tijdens het werk te blijven reflecteren op de gekozen aanpak. In sommige gevallen was er meer overleg nodig over het al dan niet verwijderen van een reparatie. Met name bij geretoucheerde reparaties is er met behulp van een digitale microscoop gekeken naar de staat van de reparatie. In het geval deze voor nieuwe schade zorgde, is ervoor gekozen ook deze geretoucheerde reparaties weg te halen en bij het overige restauratiemateriaal te bewaren. Daarbij spelen ook de esthetische kwaliteiten van het handschrift een rol. Wanneer historische restauraties zich opstapelen, kan het storend worden voor het beeld en de manier waarop we een object waarnemen. Veel oude reparaties vallen namelijk op doordat ze veel witter zijn van kleur. Uiteindelijk is de beslissing gemaakt ook deze reparatieresten te verwijderen, waardoor het handschrift rustiger oogt. Voor de nieuwe papierreparaties is gebruik gemaakt van stijfsel, een wateroplosbare lijm en Japans papier. Gebruik van het wateroplosbare stijfsel maakt het mogelijk om de huidige restauraties in de toekomst weer te verwijderen, mocht dat nodig zijn. Deze reversibiliteit is bij restauratie zeer belangrijk. Het demonteren van het handschrift maakte het mogelijk om beter onderzoek te verrichten naar materiële aanwijzingen die konden helpen bij het reconstrueren van de correcte katernvolgorde. Een belangrijk hulpmiddel hierbij is een katerntabel. Dit is een schematische weergave van de opbouw van een handschrift, waarbij niet alleen het aantal bladen per katern wordt weergegeven, maar ook een verandering in materiaal, inhoud of schade kan worden genoteerd. Hierdoor kunnen patronen of afwijkingen zichtbaar worden. In dit geval is in oranje aangegeven welke bladzijden ernstige waterschade hadden. Hierdoor werd goed zichtbaar waar de fysieke kenmerken met elkaar in tegenspraak waren en de volgorde dus niet klopte. Hierbij werden we nog geholpen door afdrukken van de afbeeldingen. Ten tijde van de watercalamiteit verkleefden natte pigmenten aan de tegenoverliggende bladzijden, waardoor een spiegelbeeldige afdruk achterbleef. Het materiële onderzoek werd aangevuld met een gedetailleerde tekststudie door conservator Arnoud Vrolijk, waarbij latere edities en vertalingen vergeleken zijn met de volgorde in het handschrift. Als laatste is er gekeken of de tekst goed zou doorlopen als we de correcte, geconstrueerde volgorde aanhielden. Dit bleek het geval. Op basis van de resultaten werd besloten om het handschrift terug te brengen naar de oorspronkelijk bedoelde volgorde. De digitale versie van het handschrift, met de foutieve volgorde van enkele katernen, wordt behouden en dient als historische documentatie. Nadat het papier van het gehele tekstblok gestabiliseerd was, kon het tekstblok opnieuw genaaid worden. Door het demonteren van de band was het mogelijk om het 19e-eeuwse naaisel op bindingen te vervangen voor een techniek passend binnen de traditionele islamitische bindwijze. Na het naaien van de katernen worden er kapitalen aangebracht aan de boven- en onderkant van de tekstblokrug. Het handschrift beschikte niet meer over de originele kapitalen, maar kleine overgebleven stukjes naaigaren wezen erop dat deze ooit wel aanwezig waren geweest. Er is dan ook voor gekozen om de kapitalen te reconstrueren, omdat het een essentieel onderdeel is van de bindwijze en voor stabiliteit zorgt. De band was in redelijk goede conditie en behoefde op enkele kleinere restauraties van scheuren na geen grote ingrepen. Wel zijn de westerse dekbladen, die tijdens de 19e-eeuwse ingreep waren toegevoegd, verwijderd. Met behulp van een gel konden de dekbladen worden losgeweekt, waarna ze intact verwijderd konden worden. Tot onze verrassing kwamen onder de westerse dekbladen de originele doublures van gemarmerd papier vrijwel intact tevoorschijn. Ditzelfde gebeurde bij de doublure aan de binnenkant van de envelopvormige flap. Nadat het werk aan het tekstblok en de band klaar was, is het tekstblok teruggeplaatst in de band en is het geheel afgewerkt. Als restauratoren zijn we gewend om elke ingreep in de toestand van een object goed te documenteren. We fotograferen de staat vooraf en ook na behandeling. We schrijven een rapport over wat we hebben gedaan en waarom. Verwijderde materialen, zoals oude reparaties met retouche, de 19e-eeuwse dekbladen en oud naaigaren, worden bewaard bij deze documentatie.
Bij zo'n complexe en ingrijpende behandeling als die van De Materia Medica is dat extra belangrijk. Het documentatierapport kan onderzoekers namelijk helpen om de fysieke kenmerken van het handschrift beter te begrijpen. Na de restauratie is het handschrift opnieuw gedigitaliseerd. En er zijn nu 2 digitale versies online beschikbaar. Eentje van voor de restauratie en één van na de restauratie. Die het mogelijk maken dat het handschrift nog steeds voor onderzoek beschikbaar is. Maar niet meer fysiek gehanteerd hoeft te worden op de leeszaal. Het fysieke handschrift is na de restauratie wel weer stabiel genoeg en kan weer wereldwijd tentoongesteld worden.